Washing kent vele verschijningsvormen. Eén daarvan is het verhullen van problemen rondom uitstoot, ook wel bekend als greenwashing. Misschien wel het bekendste voorbeeld is de Schumel-software van Volkswagen. Volkswagen had slimme software ingebouwd die herkende wanneer de auto getest werd. De motor schakelde dan over naar een lage uitstootmodus, waardoor hij tijdens de test netjes aan de norm voldeed. Maar op de weg stootte dezelfde auto soms wel 40 keer meer stikstofoxide uit dan wettelijk was toegestaan. En het ging niet om één auto, maar 11 miljoen auto's. Jarenlang, wereldwijd. Het resultaat? Jarenlange rechtszaken, gevangenisstraffen en een totale rekening van meer dan 31 miljard euro. Later bleek dat niet alleen Volkswagen, maar vrijwel alle Europese dieselfabrikanten zich voornamelijk aan de letter van de wet hielden, de testbank, terwijl de werkelijke uitstoot op de weg een heel ander verhaal vertelde. Denk aan Audi, Mercedes, Volvo, BMW, Peugeot, Citroën, Opel en ga zo maar door. Inmiddels trekken de problemen zich uit over de hele auto-industrie, een van de belangrijkste industriële pijlers van Europa. Met fabrieksluitingen, 10.000 ontslagen, dalende winsten en een steeds zwakkere concurrentiepositie. Het vertrouwen is gedaald. Hoe heeft het kunnen gebeuren? Over die vraag zijn de afgelopen jaren veel verklaringen gegeven. Eén kwam van het Europees Parlement, dat na Dieselgate een onderzoekscommissie instelde die het schandaal uitgebreid onderzocht. Het antwoord? Zwak nationaal toezicht van de lidstaten, een Europese Commissie die te laat en te weinig ingreep en autofabrikanten die economische belangen voor lieten gaan boven echte uitstootreductie. Ook in de media zie je dit beeld terug. En uiteindelijk is heel bewust ervoor gekozen om niks te doen. Waarschijnlijk om de industriële belangen op dat moment te laten prevaleren boven luchtkwaliteit. There was a clear fraud of immense proportion because of their greed to sell more cars. Maar zijn dit goede verklaringen? Was het werkelijk een gebrek aan controle, te weinig ambitie en economische hebzucht die Dieselgate veroorzaakte? Ik denk van niet. Ze gaan namelijk allemaal voorbij aan het probleem dat als eerste werd overschilderd. Want wat ging er vooraf aan Dieselgate? Geen druk van onderaf, vanuit de markt, maar een beleidsdoel van bovenaf. Gebaseerd op een theorie over de maakbaarheid van technologie en economie. Het idee dat het stellen van een groen doel gelijk staat aan de kennis voor de weg ernaartoe. Dit is Dieselgate. Om te begrijpen welk probleem werd verhuld rondom Dieselgate, moeten we terug naar 1992, het jaar van het Verdrag van Maastricht. Dit was het keerpunt waarop de Europese integratie niet langer alleen draaide om een gemeenschappelijke markt, maar ook om een nastreven van maatschappelijke doelen. Schoner, socialer en duurzamer. Waarom is dat belangrijk? Omdat daarmee ook de probleemsituatie van de EU veranderde. De EU zag zichzelf niet langer als scheidsrechter van de markt, maar steeds meer als een bestuurlijke actor die de markt de gewenste richting op moest sturen. De markt moest niet alleen vrij zijn, hij moest ook de goede kant op gaan. I remind you that it was thanks to the Union that the stabilization target for CO2 emissions was agreed at Rio. Now in Berlin we need to go further. Uit die nieuwe rol ontstond in 1995 een plan om de CO2 van de gehele auto-industrie te verlagen, bestaande uit 3 pijlers. CO2-reductiedoelen voor autofabrikanten, informatielabels voor consumenten en fiscale prikkels om zuinige voertuigen te stimuleren. Uit dat plan ontstond 3 jaar later een vrijwillige afspraak tussen de Europese Commissie en de ACEA, de branchevereniging van de Europese autofabrikanten. De industrie zou de gemiddelde CO2-uitstoot van nieuw verkochte personenauto's met 25% terugbrengen, met als doeljaar 2008. Dat klinkt misschien opvallend meegaand. We kennen toch vooral verhalen van de industrie die lobbyt, alles afremt, maar hier leek de sector ineens mee te willen werken. Hoe kwam dat? Ten eerste omdat de vrijwilligheid vooral vrijwillig was in naam. De commissie had al duidelijk gemaakt dat als de industrie niet zelf met een plan kwam, er bindende wetgeving zou volgen. En ten tweede, en dit is belangrijk, er lag al een technologische oplossing klaar. Namelijk diesel. Maar nu denk je misschien, diesel is toch helemaal niet milieuvriendelijk? Dat klopt, maar dat is niet de afweging die je maakt als iemand anders jouw probleemsituatie definieert en alles terugbrengt tot die ene indicator, CO2. Dieselmotoren werken namelijk met een zogeheten lean burn. Hierbij wordt er meer lucht toegevoegd, wat zorgt voor een efficiëntere verbranding. Meer van de energie wordt daarmee omgezet in beweging, met als resultaat meer kilometers per liter en ongeveer 20 tot 25% minder CO2 dan een vergelijkbare benzinemotor. Precies genoeg om de doelstelling van 2008 te halen. Dit was overigens niet het verzinsel van de auto-industrie.
Zelfs het IPCC erkende in een rapport dat dieselmotoren zuiniger waren en minder CO2 uitstoten dan benzinemotoren. Dat dit voordeel achteraf tegenviel had met iets anders te maken, maar daarover later meer. Diesel stootte dus minder CO2 uit dan benzine. En gezien CO2 als centraal doel was vastgesteld, werd daarop gestuurd. In de woorden van Professor of Air Quality Research Martin Williams: diesel werd gezien als iets positiefs omdat het minder CO2 uitstoten. Dus gaven we mensen prikkels om dieselauto's te kopen. Zo koppelde Engeland in 2002 de belasting op zakelijke auto's direct aan CO2. Spanje deed hetzelfde met een deel van de registratiebelasting in 2008 en Frankrijk voerde in datzelfde jaar het ecologische bonus-malus systeem in, waarbij auto's met een lagere CO2-uitstoot een financiële bonus kregen bij de aankoop. En gezien diesel in al die gevallen lager scoorde op CO2 per kilometer, werd diesel dus gestimuleerd. En daarnaast gaf dit CO2-plan de lidstaten een perfecte legitimatie om de gunstige accijns op diesel in stand te houden. In bijna alle Europese landen lagen de accijns voor diesel namelijk al jarenlang zo'n 30% lager ten opzichte van benzine. Brussel zei dus niet letterlijk dat iedereen diesel moest rijden, maar de externe CO2-doelstelling in combinatie met de al bestaande lagere accijns creëerde feitelijk een scorebord waarop diesel de rationele keuze werd. Vanuit die logica was de boodschap helder. Wie het klimaat wil dienen, rijdt diesel. En dat gebeurde. Het effect was spectaculair. Waar begin jaren 90 dieselauto's in Europa nog een bescheiden niche van ongeveer 14% vormden, bestond in 2006 meer dan de helft van de verkochte auto's uit diesel. Met een absolute piek na 2010 van 56%. En weet je nog die ecologische bonus van Frankrijk? In 2008 was maar liefst 77,3% van alle verkochte auto's in Frankrijk een diesel. Wat hier gebeurde was dus geen spontaan marktproces waarbij consumenten zelfstandig voor diesel kozen. Het was een top-down verschuiving, centraal geleid door één enkel doel: CO2-reductie. Europa werd daarmee de enige grote automarkt ter wereld waar diesel dominant werd. Dat terwijl in de Verenigde Staten, China en Japan het marktaandeel onder de 5% bleef. Waarom? Er was een reden waarom diesel niet dominant werd in die andere landen. En die reden was luchtvervuiling. Zoals gezegd, wat diesel zuiniger maakt dan benzine komt uit de zogeheten lean burn. Wat neerkomt op hoge compressie, hoge temperatuur en belangrijk, veel meer lucht bij de verbranding. Waarom is dat relevant? Onze lucht bestaat niet alleen uit zuurstof. Zo'n 78% is stikstof. Op zichzelf is die stikstof onschuldig, maar bij hoge temperaturen gaat een deel ervan reageren met zuurstof. Wat je dan krijgt is een chemische reactie die iets nieuws voortbrengt. Geen onschuldige N2, maar NOx. Oftewel stikstofoxide. Een schadelijke stof die bijdraagt aan smogvorming en longklachten kan verergeren. Dus, wat diesel bespaart op CO2, krijg je terug in stikstofoxide. En terwijl de lat voor stikstofoxide bij diesel en benzine voor de CO2-strategie nog een gelijke behandeling kregen, gebeurde er na het CO2-plan van 1995 iets opvallends. Terwijl de lat van benzine een limiet krijgt van 0,5 gram stikstofoxide per kilometer, mocht diesel 0,7 gram uitstoten. En sterker nog, de nieuwe CO2-zuinige directe injectiediesels mochten zelfs 0,9 gram uitstoten. En het was tegen die achtergrond dat de auto-industrie de afspraak maakte om de CO2-uitstoot te verminderen. En moet je je dan even voorstellen hoe de industrie zich voelde toen de EU 2 jaar na het maken van die afspraak de stikstofoxide-normen ineens keihard begon aan te scherpen. In 14 jaar tijd ging de toegestane uitstoot voor dieselauto's van 0,9 gram naar 0,5 naar 0,25 en uiteindelijk naar 0,08 gram per kilometer. En zo groeide het probleem van de auto-industrie. Precies de eigenschap die diesel zo aantrekkelijk maakte voor het CO2-doel, maakte hem kwetsbaar voor de norm die de EU 2 jaar na de afspraak begon aan te scherpen: stikstofoxide. Met daarbij wederom één uitzondering. Want terwijl dit gebeurde mocht een dieselauto van 2000 tot 2014 tot 3 keer zoveel stikstofoxide uitstoten als een vergelijkbare benzineauto. De kennis van dit probleem was dus niet alleen aanwezig bij de auto-industrie. Kort samengevat. In 1995 zei de Europese Unie: we willen de CO2-uitstoot van nieuwe auto's fors terugdringen, richting ongeveer 35% reductie voor 2010. De industrie antwoordde in 1998: prima, we kunnen als tussenstap de gemiddelde CO2-uitstoot voor 2008 met 25% verlagen als we verder inzetten op diesel. Brussel zegt: goed idee, gebruik fiscale prikkels en hier zijn ruimere stikstofoxide-normen voor diesel. En terwijl de consumenten verder werden geprikkeld om diesel te kiezen en de auto-industrie miljarden euro's investeerde in ontwikkeling en productie, begon de EU 2 jaar na de afspraak precies de norm te verscherpen waar diesel zo slecht op scoorde. En zo reed Europa vol overtuiging recht op zijn eigen gecreëerde probleem af.
Wat doe je als je zwaar op diesel hebt ingezet? Meer dan de helft van je omzet en grote delen van je productielijnen zijn ervan afhankelijk. Je wil de auto betaalbaar houden voor de gewone consument, maar tegelijkertijd moet je ook voldoen aan de steeds strengere stikstofoxidenormen waar jouw techniek juist slecht op scoort. En dat terwijl Europa midden in de grootste financiële crisis van 80 jaar zit. Precies ja, geld lenen. Onder het groene etiket van schonere mobiliteit lanceerde de Europese Commissie in 2008 het European Green Cars Initiative. Via de Europese investeringsbank werden miljarden aan goedkope leningen verstrekt aan autofabrikanten en leveranciers. Alleen al in de eerste helft van 2009 keurde de EIB ruim 7 miljard aan leningen goed voor innovatie en schonere voertuigen. Het doel? Een duurzame auto-industrie. Een mooi en nobel doel. Eén die elke bank vrijstaat om te financieren. Maar de EIB is geen gewone bank. Ze is eigendom van de lidstaten van de Europese Unie. Het ging dus niet om privégeld, maar om publiek geld. Belastinggeld van de Europese burgers. Geld waarvoor geen enkele bankier, bestuurder of politicus persoonlijk ook maar 1 euro risico liep. Waarom is dat belangrijk? Omdat de mens een merkwaardig wezen is. Hoe minder hij persoonlijk kan verliezen, hoe roekelozer hij met andermans geld omgaat. Wat het precies opleverde? Sterker nog, volgens het Europese antifraudebureau OLAF is het niet uitgesloten dat een deel van die leningen is gebruikt voor de ontwikkeling van Schumel-software. Oké, maar nu denk je misschien, waarom gebruiken ze dat geld niet gewoon om die dieselmotoren schoner te maken? Zijn er dan geen technieken voor? Die waren er wel, maar ook daaruit ontstonden nieuwe problemen. Zo is er bijvoorbeeld een techniek genaamd EGR. Hierbij wordt een deel van de uitlaatgassen teruggeleid naar de motor. Dat verlaagt de verbrandingstemperatuur en vermindert daarmee de vorming van schadelijke stikstofoxide. Maar hieruit volgde meteen weer het oude probleem. Want zoals gezegd, wat de diesel goed liet scoren op CO2, kwam juist door de verbrandingstechniek waarbij er veel lucht werd toegevoegd. Wanneer je daar letterlijk roet in gooit om de temperatuur te verlagen, gaat het brandstofverbruik omhoog en stijgt de CO2-uitstoot weer. Met andere woorden, een natuurkundige spagaat. Dat was niet het enige. De EGR zorgde ook voor problemen in de motoren. Te koud en je krijgt condensatie, roetafzetting en corrosie. Te heet en je krijgt oververhitting, vermogensverlies en een haperende motor. De enige manier om dat onder controle te houden? Een software die de EGR-stroom regelt op basis van temperatuur, toerental en andere parameters. Wat later ook wel bekend kwam te staan als thermal windows. Klinkt bekend? Dat klopt. Dit was de software die bijna door de hele auto-industrie werd gebruikt om niet alleen de motor te beschermen, maar ook de test te halen. De officiële testcyclus werd namelijk altijd uitgevoerd in een laboratorium met vaste temperatuur die perfect aansloot bij de software. Dus wat begon als een poging om technische trade-offs op te lossen, groeide zo uit tot een systematische manier om de emissienormen te omzeilen. Dit vormde naast de pure cycle-detectie van Volkswagen de kern van het bredere Dieselgate-schandaal. De ingenieurs innoveerden dus wel degelijk, maar niet richting de vraag hoe krijgen we schone lucht in de echte wereld. Ze innoveerden richting de vraag hoe zorgen we dat onze miljardeninvesteringen de test halen. Dus verhulde de auto-industrie de werkelijkheid? Ja, de meesten wisten ervan en toch deden ze het. Maar is dat het hele verhaal? Het groen schilderen van de werkelijkheid begon niet bij de auto-industrie. Het begon bij de Europese Unie, die dacht dat het stellen van een groen doel op papier automatisch zou leiden tot een groene werkelijkheid op de weg. Alsof je problemen rondom uitstoot simpelweg kunt oplossen door het aan anderen op te leggen. Het resultaat was geen route naar een groene bestemming, maar een auto-industrie die begon te sturen op wat binnen de beleidskaders als vooruitgang telde. De externe doelstelling creëerde het probleem. De dieselboom maakte het groot. En toen de realiteit binnen de industrie niet overeenkwam met de politieke en financiële verwachtingen, was de druk blijkbaar zo groot dat de afwijking in uitstoot niet werd gezien als probleem om te belichten, maar als een tekortkoming die tegen alle risico's moest worden bedekt. De software bood de uitweg. De tragiek, toen het resultaat uitbleef, trok de EU niet haar eigen theorie in twijfel, maar de werkelijkheid. De industrie was te traag, te hebzuchtig en te weinig gecontroleerd. Zelfs toen het rapport van het Europees Parlement terecht concludeerde dat Dieselgate niet alleen bedrijfsbedrog was, maar ook het resultaat van conflicterende doelstellingen en slechte tests, eindigden ze met een vertrouwde reflex. Niet minder sturing, maar een nieuwe stortvloed aan regelgeving en rapportageverplichtingen die vooral één ding uitstekend doen: de papieren werkelijkheid groen verven. En zo richtte de publieke verontwaardiging zich voornamelijk op de zichtbare schuldigen, de ingenieurs, de managers en het vermeende marktfalen. Dat terwijl de werkelijke condities waar dit probleem uit ontstond, het maakbaarheidsdenken van de EU en de verknoping tussen markt en staat, uit het zicht verdween.
En misschien denk je nu nog steeds, lag het werkelijke probleem niet dan bij de auto-industrie? Waren het niet zij die lobbyden voor soepelere normen en diesel? Ze wisten er toch van? Tuurlijk zou je willen dat de auto-industrie zegt, wacht even, zijn deze doelstellingen wel volledig? Is dit wel de juiste manier om dit te testen? Maar uiteindelijk doen zij, net als de EU, net als jij en ik, wat ieder mens doet. Ze handelen naar hun eigen doelen. Voor de EU was dat een zelfgedefinieerd duurzaam Europa. Voor de auto-industrie was dat simpelweg auto's maken die mensen willen kopen en rendabel zijn. En dat is precies waarom het opleggen van doelen aan anderen niet werkt. Men zal die doelen altijd vertalen naar wat voor henzelf het meest voordelig is. In dit geval een techniek die de auto-industrie al beheerste en waarvan ze wisten dat ze de CO2 verlaagde. Je kunt het vergelijken met sport. Stel dat jij als scheidsrechter aan professionele hoogspringers vraagt hoe ze minder energie kunnen verbruiken bij een sprong. Waarop jij vervolgens niet alleen de subdivisies adviseert om extra punten te geven voor de voorgestelde techniek, maar ook nog eens de lat verlaagt omdat het moeilijker is om daarmee hoog te springen. En dan, nadat de helft van alle atleten zich vooral heeft gespecialiseerd op die ene techniek, begin jij ineens de lat te verhogen. Dat is vragen om problemen. Uiteindelijk was het niet economische hebzucht die Dieselgate veroorzaakte. Hebzucht als verklaring is sowieso ongeveer net zo zinvol als een vliegtuigcrash verklaren aan de hand van zwaartekracht. Het werkelijke probleem was een overheid die niet langer tevreden was met zijn rol als scheidsrechter en zelf actief de uitkomst van het spel probeerde te bepalen. En laat het duidelijk zijn, de spelers hebben de verantwoordelijkheid om zich uit te spreken wanneer de scheidsrechter zich te veel met het spel bemoeit en niet de regels breken. Tegelijkertijd hebben wij de verantwoordelijkheid om nieuwsgierig te zijn wanneer ze dat doen en ze niet bij voorbaat wegzetten als ambitieloze hoogspringers die alleen maar op winst uit zijn. En naast al die oplichterij was de auto-industrie ook nog aan het klagen dat die doelen te streng waren. Hier, dit zei de autolobby in 2018 over nieuwe CO2-normen. The 37.5% CO2 reduction target is proposed now by the environment ministers and the European Parliament is going to be, in our opinion, too ambitious. Te ambitieus. Is dat hoe Europa nu denkt? Want als je dat doet, moet je niet raar opkijken als je alleen nog maar Europese laagspringers overhoudt. Hi, mijn naam is Arco en ik had nog één korte vraag. Vond je deze video leuk en zou je graag meer willen zien, maar wellicht wat betere kwaliteit en iets minder slechte AI zoals dit? Of dit? Hier in het scherm een linkje waar je wat zou kunnen doneren. Echt, elk bedrag helpt me. Dankjewel.